komt naar jou ta. Jawel, maar de jinnigste echte heer Caravan. Roenom in de provincie doet de caravan op zoek naar bijzondere meesken en mooie verhalen. Goeie. Ja. Oh, kijk eens, er staat nog een camera. Dan hebben we de bel. Ja. Hallo mevrouw. Dat is onze chauffeur. Die brengt ons van dorp naar dorp om reclame te maken voor het omroepersconcours en de taptoe vanavond. Uw zusje is jullie. Dat moeten wij vertellen. Wat heb je ook gekocht? Groningen koek. Groningen koek? Ja. Ik moet mijn provincie wel een beetje in stand houden, hè? Ja, ik vermoed meer wel een beetje. Ik kom hier dagelijks met mijn hier in de winkel. Maar ze wil dus net komen, maar is het wel een leuk zusje vinden? Ja. En ik ben ook nog om te fitnessen in Wensum. Oh. Te sporten, te wakker in de weken. Juist. Ik een jongen die begeleidt mij er heel goed in. Oké, dus best wel een aardige spierbundel? Ja, wel. Oké. Zeker, ja. Dus ik moet op mijn mutten denken. Nou, nee. Of is het een beuksmiermelkool? Nee, ja, dat is altijd mooi. Maar soms is er wel een beetje irritant. Ja? Ja. En wanneer dan? Als ze net wel lustrie. Ja, en dan slaat ze. Oh ja? Ja, dan hebben we agressieaanval. Ja? Ja. Maar hoe ben je dan als grazer in Friesland te laten komen? Ja, dat kwam van mijn vrouw, hè? Dat is een Fries. Wat wil je vertellen? Wij binnen van Cambuur. En dan wordt er zegt van, wat doet u hier? Ja. En waarom ben je voor Cambuur? Omdat er mooie kleuren in zitten. Dan zeg ik, nou, ik ben hier kom voor ontwikkelingshulp. Oh ja. Nou, dat werd je niet in dag af. Nou, maar die vrouw van die, dat is wel een Fries. Ja, ik zeg, dat is voor rasverbetering. Heb je nog tips hier naar tak en hier meestal? Door een jong kerel, die is door met een metaalbedrijf begonnen. Oké. En die heeft vandaag een open dag. Goeie. Op niet tegen een ding aan. Ja, maar hij heeft nooit, begrepen wij. Ja, klopt. Maar dit is niet eigen bedrijf. Ja, dit is van Michel. Ik huur deze gedeelte van een. Maar dat is hartstikke jong, jongen. En dan zit je dan los voor mijn apparatuur staan. Ja, vanuit schoolwerk ben ik direct begonnen. En wat doe je? Mentaalbewerking? Maar Ja, voornamelijk het lasten van machines en onderdeel en reparatie. Ja, heel divers en breed. Wat is die favoriete machine? Mijn favoriete machine op het moment die ik nou maak is altijd de Delta. Dan maken ze dit? Ja, nou ja, deze arm. Dit kanierstukje, de orenarm, de haspel, het frame. Dus het is in principe wel een van de grote trots dat ik deze machine voor hun mag lassen. Ik ben vanaf het begin van het engineeringsproject ben ik er altijd bij betrokken geweest. Dus het is wel echt voor mijn gevoel een eigen machine. Ja. En dat maakt dan wel je trots dat het over de hele wereld wordt verkocht. Juist. Goeie. Goeiedag. Heet een badskipje? Ja, de vrouw is even Zo hé. Ja. Ik zal hem eens even pakken. Hé oma. Is dit net levensgevaarlijk? Nee, dit is net levensgevaarlijk. Ja. En nou is er wel rustig. Oh ja. Ze werden vroeger gebruikt als rattenvangers. Oké. Dus, maar die ratten die vangen hem haast. Ja, die ben net vol liedje. Ging je vorige week eens nooit met de wijze? Wat dan? Dat was de Wensum de bromfietsdag. Zo hé. 122 deelnemers. Wat is er dan zo mooi aan een bromfiets? Wat net, hè? Dat is, je bent mooi in de natuur, hè? In de vrije natuur. Ja. En dat is omdat, nou, de boer heeft er zo'n hekel aan. Mooi in de natuur, hè? In de vrije natuur. En dat is omdat de boeren die hadden zo'n hekel aan. Dat zijn meestal wel gezellige mensen. Ja, daarom. Het idee, ja, hè? dat moet ik. Op Solexen en op dit soort dingen. Ja, je moet ook genieten van het leven, hoor. Het leven is krek een ijsko, hè? Je kan hem laten smelten, maar je kan er ook van genieten. Oh, toch? Nou, die koek nog net, maar. Ja, nou wel. Oh ja. Ja, toch? Hij is nog tips. Wat voor tips? tips? Hij is nog mensen hier in Wezen. Jongen, voor goed advies, bel Dries. Je kent van alle kanten op. Zeg het maar. Dat is Dries? Ja, ik ben Dries, ja. Nou, kom dan maar wanneer hierheen in Wezen om te filmen. Nou ja, die vierleerbaan zit een snackbar.
Daar houdt het daar gauw mooi op. Wat is hier de bedoeling? Wat hier de bedoeling? Ja. We zullen even een kliniek aan. Oké. Er is een groepje voetballers die hebben nooit vierlept en die zullen nou een oefening. En we zien hoe het wetten heen komen. Ja, uit Ommen komen we. We zijn een voetbalteam. Oké. En we hebben zeer goed gepresteerd dit jaar. Ja. En vandaar dat we dit hebben verdiend. Aha. Wat is je verwachting van het vierdeppen? Mijn verwachting is dat de meesten het wel gaan halen. Oké. En een enkeling die zal een nat pak gaan halen. Wat is jullie verwachting, als ik vragen mag? Nou, ik hoop op spektakel. Ja, dat hoop ik ook. Ik hoop iemand een flink klappertje maakt. Dat zou ik echt mooi vinden. Maar ik gun het mijn teamgenoten niet natuurlijk. Ik zeg het even tegen jullie op beeld. Als jullie dit terugzien, ik hou allemaal van jullie. Maar een klappertje hier zou ik echt mooi vinden.